Toeristen varen tenij met dit uitzicht haas binnen. Een oude en vertutte onweerstijger dat plak maken voor deze nieuwe driehoende stijger. Het is onderdeel van het Frieske Marrenproject van de provincie, die het miljoenen stekt in de omonpak van het havengebied in Haas. Het provinciaal steertjacht dat daarom van de morgen als eerste online. Deputaire Janne Wietske de Vries en wethouder Leroy openen de SAS-stijger. De oude steiger was volledig afgeschreven, was ook echt niet meer om aan te zien. En als deze steiger nu veilig is en ook netjes uitziet, verlicht is en drijvend gemaakt, dan betekent het dat mensen zich echt welkom voelen hier als watersporter in Harlingen. De gemeente had meer plannen om het havengebied om te pakken. Want uiteindelijk moet Hazien van de tagongsporten naar het Frieske watersportgebied worden. Ze moet onder andere de nieuwe Willemshaven opknapt worden. Maar in die plan liep het nog net zo volle schot te zitten. We hebben wel wat initiatiefnemers die zich nu melden, ook al gemeld hebben in de afgelopen jaren. Maar je moet kijken welke initiatieven passen erbij. Welke initiatieven kunnen we ook echt op een goede manier verankeren. Zo'n initiatief is er nog net. Die zijn er alleen op papier en die zijn er ook nog niet met de investeringscapaciteit. Dus die moeten we wel proberen zoveel mogelijk vlot te trekken. Deze watertaxi maakt het van de media al dankbaar gebruik van de nieuwe onweerstijger.